Oliver! Kero. Ja, helemaal daar. Wow, wow, wow. Bob, what's going on? Very soft about it. Right.
Die hele paal moet hier naartoe komen, dat hij net is niet gedaan. Ja, maar dan moeten ze niet. Dat noem je nou Bobbejaan. Zet je op kop. Ja, het is weer een kop. Daar is het, daar af. De rechterkant daar. Ja. Bringing it like home watching.
Lekker bij Paul op nou een keer bij. Hier. Kappen. Ja, nee, hij is daar komt 9 staren, 60 euro. Ja, nee, lampen snel van hier en ja, wanneer? Dat kost je, hij lampen zo goed kunnen voor de Hey. Die zijn ook wel hier populair. Was mij, ik was. Als je weer niet komt, is weer echt wat gezien dat je niet betalen wordt. Maar je straks weer afgelegd. En dan zwijgen. Wow, wow, wow. Nou, denk je weer lang. Nog vijf, Kom maar. ja? Oké. Kom. Die ding is bloody zwaar. Ja, wacht even. Ha? Kom je niet van onderaf? Ja. Wat is aan de buiten? Jelle. Zak het niet waar? Ja, dat is spannend. Dan moet je weg van dat hoor. Ja, weg weg. Dan ben je er vanuit staan, hè? Doe hem wel wachten. Draai om het. Oké. Hier is dan een kwartier, hè? Ja, hallo moet ja, zo ja, maar grote, hallo bij daar. Dit is jou er niet, hè? Zo.
Hij bord is recht. Wat kom je komen? Dat is Erik met zijn nieuwe haar. Nee, wat je nou voor je? Filip wagen, hij Filip. Dan. Derde pol. Is het bal? Derde pol. Ja, hierin is nou... Zij standbeeld aan, standbeeld, dus de cricketbed, maar misvormd is. En kat. Klaar. Wij gillen. Waterpomptang. Watermoertang. Waterpomptang. Jullie willen een beetje Ja. We hebben allemaal gespeeld.
uit 20% meer budget gebruik. Het lijkt niet meer recht. Da camera. Ja, jij ook. Je bent gewoon uit die zee. Net maken, gewoon Die part dit van hem erop. Stuntman Bosker. Mooi speelwakker.
Al 3 is klaar. Die kunnen. Die 50 kunnen. Op 60. Touchwood, die laatste een geeft me altijd problemen. Wat is spannen?
What? Okay. Set up. Direct. Go. Okay. Waar is hij? Nee, Niet zo weit Pieter. Het spek niet jou. Kijk hoe val al die glas. Misschien is het een stukje. Oh, is er glas wat uitval. Laat nie ons gebreek het. Oh. Weer baie neem. Die word nog neem maar sê al lig. Das nie pas baie min hoor. Wat zullen we proberen? Ten neem je. Dan kom het er op kijk hoor. Alde. Is je vraag waar we gaan hier? Je laat Pieter. Maar toch is het toch een beetje af nu. Ja, het is springbok. Dat is cool. Is het cool? Je weet. Daar hebben we het ook nog een keer. Pieter niet meer af. Ja. Al gezien. Ja. Ik zal wel niet bij je opkomen. Ja, mooi, volgens het jou zeker vertrapt. Ja, ik heb niet koud gekregen, want ik heb heel net... Want ik heb een panzer gekregen. En al ik is een pomp bij je huis. Rijk 3 blokken, pomp. Rijk 3 blokken, pomp. Maar je... Wow! Wow, wacht even.
Tikkie op, tikkie op. Ja, ja. Geef me nou, Pieter. Ding is goed. Wat goed? Hè? Wat is? Hang aan die paal. Gat is skep. Oh, Richard gaat niet meer. Dat is ook niet goed. Hè? Dat is ook niet weg van die paal af. Dat is niet weg van die paal. Oké, go. Stop. Nee, stop op. Nee, stop. Nee, stop. Ja. Oké. Nou goed vind ik. Oh, Vicky. Stop, 100 meter. Alright. Hey, broer, klaar. Wat is dat? Maar het is knar. Weet ik hem paal. Die is nou niet hoek, man. Hier is die lucht voor lucht. Ja, ik kan niet al die lampjes aan het drieveld. Maar man. Lijkt dit nou vir jou kap? Dit is lampje voor lucht. Ja, wat die klap je altijd aan. Ja. Je net. Short. Yes. Neem sommer die ding ook af. Die yskrag. Dan kunnen we het afnemen maar voor. Donderdag was het niet eens zo. Ik kan het wel van afnemen. Als je opgeklaar is, dan zal al die lucht houden. Dan kun je nog wat boven blijven. Appie zal het afnemen. Donderdag was het nog Pieter? Wat die ene vader is hier aan hier. Hallo Pedras, Hallo oom. hoe gaat het met u? Nee, lekker hoor. Het is lekker hier zo, hè? Ja. Hè? Beetje